Er wie het wel een soort bewolking, maar het wie dus ik nog altijd een keurige vakantie en simmerdag in uw provincie. En dan blijft het nog altijd een simmer in Friesland. En dat simmerwaar, dat zal nog wat meer simmerwaar worden. We krijgen hogere temperaturen de komende dagen. We krijgen daar gewoon meer zinnen. En het blijft nog een aantal dagen droeg ik. Wel, het waar. Joen en vannacht. Ja, joen toch aardig wat zinnen. Vannacht een vrij heldere nacht. En daar toch kon het aardig gauw. Richting 8 graden. De legere temperaturen in het oosten en het zuidoosten. En dan zo'n 13 graden in de kustgebieden en op de eilanden. De wind is er haast net. Kijk, de Joerdoedij een zwak ontmatige wind. En die komt uit zuidelijke richting bij. Dan zetten we terug naar morgen. Morgen met een dag mee. Warmte, ja, de zinnen er flink bij. En dus simmertemperaturen, simmerwarmte. 22 en 24 graden. Wat wil ik? De wind komt uit zuidelijke richtingen en dat merk je dan direct. Die is zwak of matig. In de juntijd is het om 8 uur nog altijd zo'n 20 graden, 21 graden. Dus dat is boeten zitten. En dan terug naar de andere dagen. Het vooruitzicht. Ja, toen is je. Een dag met meer bewolking en een temperatuur om en bij de 23 graden heen. Maar op vrijdag is het vol op simmer, maar zo'n 24 of 26 graden. Flink wat zinnen, ik word bewolking. Op sneeuw zo'n 24 graden. Maar let er wel kans op een of tonger bij. Dat kan in de rin van de middag wezen, maar kan ik pas in de juntijd wezen. Voorlopig dus volop simmerwarmte en simmerwaar. En we moeten morgen maar weer even in het simmerwaar zien.